Goedemiddag en welkom op mijn maandag. Het is vandaag een vrijdag hier in Engeland, dus ik ga even erop uit. Normaal ga ik die kant op en dan ben ik ook al heel vaak geweest, maar ik ben eigenlijk nog nooit die kant op geweest. Ik ben vanmorgen al een beetje die kant op geweest om naar de winkel te gaan, maar dat was maar een klein stukje en er zat nog een hele tunnel. Dus dat ben ik wel benieuwd naar, dus daar gaan we nu naartoe. Let's go! Toen ik hier vanmorgen langs liep had ik het idee van Engeland is eigenlijk net als Nederland, maar dan heuvelachtiger en mensen spreken Engels. Nou, zo werkt mijn brein blijkbaar. Cool, dit is geschilderd door kinderen. Dat vind ik echt gaaf. En volgens mij, ja, het is door de kinderen van de school daar even verderop. Dat is best cool. Je vraagt misschien af, Robert, heb je alvast een pad uitgezocht waar je naartoe wilt? Ik heb wel een beetje uitgezocht waar ik naartoe wil en vaag gekeken waar ik heen moet, maar ik weet niet precies, dus dat gaan we allemaal nog zien. Dus ik kan ook verdwalen, dat wordt leuk. Nadelen van lang zijn. Dat heeft ook weer zijn voordelen, ja. Oké, bordje zegt die kant op voor Town Center en dat is wel een beetje de richting waar ik heen wil. Want mijn doel vandaag is om Mill Park te bereiken. Even kijken wat dat is. Het zag eruit als een geinig parkje op Google. En daarna door naar de bios. En dan gaan we een film kijken waarvan ik even de naam ben vergeten. Maar dat gaan we doen dus. Yeah! Het is gewoon eigenlijk zowat een bospad in het midden van een stad. Dit is best cool. Ik hou hiervan. Dit vind ik leuk. Ik hou van groen. Wel de goede kant op lopen nu. Goed, we zijn een beetje op het punt aangekomen waarvan ik een beetje de weg kwijt ben. Maar we gaan in ieder geval offroaden. What? Ik vind offroaden toch wel een beetje eng geworden. Ik ga toch even terug naar de overkant naar het voetpad. Wilde gok, we gaan hier naar beneden. En dan onder de weg door daar. Hopend dat het me naar een goede weg brengt. Dit stuk komt me dus vaak bekend voor. Ik denk dat ik hier op de fiets ben geweest toen ik naar Windsor ging. Dan zou ik het binnenkort nog meer moeten herkennen, denk ik. We gaan het zien. Ah ja, die tunnel, ja, ik weet het weer. Rob, back on track. Yeah! En hier het bewijs dat kleine kinderen veel sportiever en atletischer zijn dan ik. Ik ben hier dus echt nooit geweest en ik woon in deze stad. Dus vandaar dat ik vandaag maar even hier rond ben gaan slenteren. Wat eigenlijk het plan was van vorige week, maar nu is het ook goed. Maar even serieus, ik vond het toch schandalig. Ik vond het toch wel schandalig dat ik na 2,5 maand wonen in Engeland nog steeds zowat niks van mijn eigen stad heb gezien. Dus ik vond het een goed excuus om een goedkoop uitje te doen. En toch leerzaam. Hoe de fuck komt die auto daar? Er is hier geen weg of zo dat er naartoe leidt. Dus die eikel heeft gewoon over de stoep gereden. Oké, ik weet dat we goed onderweg zijn door twee dingen. Eén, door dit. Groet Hollands. Hallo. En door dat. Als je het kan zien, tenminste dat daar. Dat is een McDonald's. Want ik wist dat die daar vlakbij zat. Niet dat ik er ga eten of zo, want ik probeer af te vallen. Dus we zijn goed onderweg. Dat had ik al gezegd, maar we zijn goed onderweg. Hond! Oh nee! Ik heb eerst een bereikt. Mailbox. Ik heb het gevonden. Langs het water, door het bos. Langs het water, door het bos, door het water. Ik weet het niet meer, ik ga door het bos. Cool. Oh, ik kom dan nog langs het water terecht. Onnodige keuze. Vissen to the extreme. Supervissers. Dat is wel echt ziek in de vacation. Dat zou ik er niet voor over hebben. Ik koop gewoon vis bij de supermarkt of zo. Zo, park ontdekt. Achievement unlocked. Kling. Nu het volgende punt. Het stadscentrum. Ik heb een vaag idee waar het is. En hoop dat ik het ook makkelijk kan vinden. Want ik voel me nu een beetje verdwaald. Aha, bordjes. Die hebben meestal wel goed nieuws, hoop ik. Ja, goed nieuws. Die kant op. Ik ben door een heel pittoresk wijkje heen gelopen. Maar nu... Ik had een beetje het gevoel dat ik de goede kant op liep. Maar ik ben nu toch echt even de weg kwijt. Want nu kan dingen op.
of Dingendop. En er zijn geen bordjes in de buurt. Kies links eerst even. Precies. Links was dus doodlopend. Dan maar daarheen. Die kant ziet er ook doodlopend uit. Dus we gaan deze kant even proberen. Iemand is ook aan het barbecue. Dat gaat erg lekker. Yeah. Doorgang. Als ik toch wel één ding geleerd heb in Engeland is dat ze houden van rotondes en van tunnels. Want dit wordt al de derde tunnel achtereenvolgend waar ik doorheen ga. Oeh, fancy. Ik hou van fonteinen. Nou, ik weet dat hier een drempel is, maar zo'n ramp is het toch niet? Ah, ik zie je bios. Nu niet meer. Bios, hallo? Ah, ik zie door de bomen het bios niet meer. Oh, wacht daar. Haha. Odeon. McDonald's, McDonald's. Kentucky Fried Chicken en de Pizza Hut. De film die ik wilde gaan zien, die draait blijkbaar niet. Dus ik ga maar X-Men kijken dan. Ook al is die me afgeraden, maar ik ga toch kijken. Eerst even kijken of ik daar de tickets ga kopen, want daar zit niemand. Zo, ticket bemachtigd voor X-Men Apocalypse. Nog een uur voordat die begint, dus ik ga kijken of ik ergens wat kan drinken of zo. Past wel. Ik heb wel echt een bar gevonden van na de bioscoop in de bowlingbar. Ik zit nu gewoon even te chillen tot de film begint. En ik hoop dat de muziek niet te veel te horen is, want anders moet ik dat uitwerken. Het is heel lastig. Maar ik ga nog even een beach vertellen. Een beach proberen die ik nog nooit heb gehad. Ik hoop dat het lekker smaakt. Iets verhoogde snelheid genuttigd, want het is al 5:05 en de film begint over 10 minuten. En ik moet natuurlijk nog even wat voedsel halen voor tijdens de film, want anders weet ik dat niet natuurlijk. Oké, het is tijd voor de film. Ik heb mijn drankje, mijn en ik heb het scherm. Zo, dat was de film. Ik vond hem wel oké. Het was niet slecht, het was niet goed, maar oké. Het is nu al 9 uur. Ik heb er echt verdomme bijna 3 uur gezeten. Ik moet nog even kijken wat ik ga doen qua eten en zo. Ik ga in ieder geval richting huis. Misschien dat ik onderweg iets tegenkom en denk ik, dan ga ik wel even het eten halen. Nu onderweg naar huis, dus nu. Ja, dicht. Jeetje. Kijk naar die lucht, super mooi. Wauw. De hele dag grijs. Grauwe wolken, kom je de bios uit, dan heb je deze prachtige lucht boven je hoofd. Het is toch om te genieten. Ik wil het even hebben over heimwee. Ik heb gemerkt dat ik er wel enigszins last van heb. Maar voor mensen die mij kennen, die weten dat ik naar Spanje ben geweest voor ongeveer dezelfde duur. En toen had ik er veel minder last van. Ja, maar toen had ik ook nog niet zoveel. Nu heb ik musical in Wognum. Ik heb veel hechtere vriendengroepen in Wognum nu. Of in ieder geval Wognum en omstreken. En nog verder buiten ook. En familie is leuk. En ja, dat moet ik nu wel allemaal missen natuurlijk. En dat hakt er wel in als de ene na de ander jarig feestjes geeft en dat je daar niet bij kan zijn. Dat is toch wel jammer. Dus ja, ik heb wel best last van heimwee, maar ik vecht me er gewoon door. Elk weekend maar wat leuks te gaan doen. En ik krijg ook visite binnenkort. De volgende reis naar Nederland staat ook weggelegd. Binnenkort meer daarover. Dus we maken er gewoon het beste van, terwijl ik hier ben. Meer kan ik niet doen toch? Laten we naar huis gaan, laten we wat eten gaan zoeken. Let's go. Bijna thuis. Ik had niet echt zin om bij een café te gaan eten, dus ik dacht, well, laten we maar wat simpel in de oven gooien. Maar toen bedacht ik me dat hier ook nog een kebabvuurtje staat. Ik weet dat het heel ongezond is, maar ik heb ook helemaal geen zin om iets in de oven. Het is super makkelijk. Maar daar is het. Dus ik ga even kebab halen. Ik ben zo terug. Zo. Kebab acquired.
kebab en patat. Kebabrap eigenlijk meer. Dus dat wordt schranzen, want er zat best heel wat in. Flink volgestouwd, dus dat gaan jullie nu zien. Dus, de kebabrap, patatje, zelf mayo bij, een biertje erbij, lekker videootje bij. Dat was mijn dag voor vandaag. Want jullie willen mij dit niet zien eten, echt niet. Bedankt voor het kijken weer en bedankt voor de gezelligheid. Als je meer gezelligheid wil, klik dan even op die grote rode abonneerbutton daar beneden. En tot de volgende keer. Daag!